Mijn naam is Paul Hazenberg en we zijn hier bij het Foodtruckfestival Bresjes op Wielen in Breskes. Waarom een foodtruckfestival? Nou, dat is hot en hip en we willen het graag een keer naar West-Zeeuws-Vlaanderen brengen om hier ook de beleving te laten voelen van wat het is om een foodtruckfestival te hebben. Zeker bij alle diverse smaken en juist de muziek en de geuren die je tegemoet moet komen als je het plein opkomt. Waarom zijn foodtruckfestivals zo populair tegenwoordig? Omdat mensen meerdere smaken willen proeven en proberen inderdaad om hier toch met de sfeer en de muziek de gezelligheid op te roepen eigenlijk. Wat is er anders aan een foodtruckfestival dan een restaurant? Ja, dat is een goeie. Wat is daar het verschil tussen? Ik denk dat het toch inderdaad is dat je kunt kiezen. Het is natuurlijk inderdaad hetzelfde als in de menukaart, maar dat je toch inderdaad gewoon kleine gerechtjes allemaal inderdaad kunt proeven. We hebben bij Ritsborg een foodtruck. Daar is ook een snijplank. Er zitten heel veel smaakjes op. En je ziet dat ook eigenlijk nou inderdaad, het is de omgekeerde wereld. Er komen wordt meer foodtruckgerechtjes op de menukaart te staan van restaurants. En er zijn niet alleen foodtrucks en er is ook een heel andere sfeer. Ja, het is een ongedwongere sfeer dat mensen inderdaad toch uit het handje kunnen eten. Het is op een bepaalde wijze geserveerd. Je bestelt je friet niet zomaar inderdaad aan de counter, maar het is hier inderdaad het friettheater met een Persisch tapijtje en een lampje erbij. En toch iets andere beleving dan dat je het bestelt bij de plaatselijke cafetaria. Mama broke my guns in the ground. I can't shake it anymore. Small black cloud is coming down. Yeah, yeah. Feels like I'm knocking on heaven's door. Yeah, yeah, yeah. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Feels like I'm knocking on heaven's door. Yeah, yeah, yeah. Mama put my girls in the ground, but I can't see them anymore. It's called that